Met een saluutschot dook een Amerikaans vliegdekschip voor Hoek van Holland uit de mist. De Intrepid, een van 7 oorlogsbodems die ons een niet-officieel bezoek brachten ondanks de moeilijkheden in het Midden-Oosten. In IJmuiden kwam even later de Canberra binnen, een zware kruiser van 17.000 ton met 1500 man aan boord. Nadat de kruiser door de sluizen van IJmuiden was gevaren, werd hij door kleine motorbootjes langs de Velsertunnel door het Noordzeekanaal naar Amsterdam getrokken. Voordat in Rotterdam het vliegdekschip van 40.000 ton en 3000 bemanningsleden met veel geduld en veel sleepboten aan de kade was gebracht en de opvarenden kennis konden maken met Nederlandse klompen, waren er alweer enkele uren verstreken. In de Maasstad kwamen er nog de zware kruiser Meken en 4 jagers bij. Het bezoek aan Nederland was onderdeel van de jaarlijkse bootjesreis van Amerikaanse adelborsten. De Canberra, het enige schip dat in Amsterdam kwam te liggen, is gewapend met geleide projectielen van het type Terrier, die tot de meest afdoende luchtdoelwapens ter wereld behoren. Zo werd Nederland overstroomd door 7000 Amerikaanse jantjes. In een paardenstal in het dorpje Lage Vuursche wordt de mens geconfronteerd met zichzelf. Dat is tenminste de bedoeling van de maker van poppen die daar zijn tentoongesteld. Zoals deze kop van Albert Schweitzer, waarvan de ene helft is aangetast door de ziekte die hij in Afrika bestrijdt. En dit is dan de wereld zoals de mensen die hebben gemaakt met honger, opstandigheid en vraatzucht. De man die al deze beelden maakt is een kapper uit Baren, Herman Egberts. In zijn vrije tijd schepper van een kunst die misschien waar of misschien niet waar is. Een confrontatie of niet. Dit zijn vrouwelijke politieagenten uit Londen die per vliegtuig op Schiphol aankwamen. 16 van de 1500 Engelsen die dit jaar meededen aan de 42e Vierdaagse. In het Goffertstadion in Nijmegen keken ze enkele dagen later naar de vlaggenparade, waarmee het wandelfestijn ook dit jaar weer werd geopend. De volgende morgen vroeg al marcheerden de 14.000 deelnemers door de Betuwe. Schotse militairen met rokken aan en Nederlandse militairen met schoolkinderen aan de hand. Vrouwen van de luchtmacht zwaaiden naar een eenzame wandelaar die zijn slaapmuts nog op had. Zo liepen 14.000 mensen 4 dagen lang door dorpjes als Elst of over de dijken in het land van Maas en Waal. Met anderen streng in het gelid of alleen met een regenzeiltje en langs de kant zwaaiende meisjes. Snelwandelaars als Ot Jacobsen uit Oslo, militairen uit Engeland, Canada, Duitsland en Zwitserland. En iedere wandeltocht begon en eindigde in Nijmegen. Ja, ze liepen hem weer de Vierdaagse. Of streng in de maat, even hoog met de armen zwaaiend, of met een sigaret op hun dode akkertje. In de Johannapolder bij Utrecht gingen de starthokken dicht en weer open voor finales om de windhondenkampioenstitel op een baan van 350 meter. Achter een lap aan die het haasje wordt genoemd, maar nooit het haasje is. Dat ligt overigens niet aan de Whippets en de Greyhounds, die een topsnelheid bereiken van 65 km per uur. Aangevuurd door eigen supporters ging het wel eens harder dan de haas getrokken kon worden, tot grote vreugde van de collega's. Bij de finales kwamen er 2x4 tegen elkaar uit. 4 reuien en 4 teven, die als een pijl uit een boog op de haas afschoten. De
De winnaars werden Alexandra bij de dames en Iwan bij de heren.